Samen met andere senioren in een gezellige sfeer en onder deskundige leiding wekelijks sporten, dat kan vanaf 25 september op het sportpark van hockeyvereniging De Kromhouters. Bewegen met plezier is, na de zomerschool voor senioren, het volgende initiatief in het jaar van de senioren, het jaarthema van de gemeenteraad. De inschrijving is inmiddels gestart. Wat wij willen doen is een ruimte scheppen eigenlijk voor ouderen om met plezier aan hun beweging te werken, zodat de mensen echt met lol toch bezig blijven en in beweging blijven. We hebben daarvoor een professionele trainster gevonden, Pia de Wolf, die goed weet wat de mens aan kan en wat hij niet aan kan, zodat er geen ongelukken kunnen gebeuren. De bedoeling is dat we met koffie beginnen, zodat de mensen elkaar goed leren kennen. Daarna een training van een uurtje, waarbij we dan een klein beetje lichaamsbeweging doen onder goede leiding en een spelletje spelen, wat leuk is. Wij noemen dat knotshockey, maar dat is een veilige manier van hockey spelen, waar oudere mensen, en het gaat dus om mannen en vrouwen, dat wil ik even heel duidelijk zeggen. Echtparen zijn bijzonder welkom. En daarna willen we eigenlijk gezamenlijk nog een boterham eten, zodat echt het sociale samenkomen en de gezelligheid onderdeel wordt van het bewegen. We willen het zo laagdrempelig maken, zodat iedereen eraan mee kan gaan doen. Het enige belangrijke is dat je goed schoeisel aan hebt met profiel onderaan aan je schoenen, zodat de veiligheid vooral gewaarborgd is. De oefeningen zullen zodanig zijn dat al heb je nooit gesport in je hele leven, kan je er altijd aan mee blijven doen. De mensen kunnen zich aanmelden door bnp@kromhouters.nl, dat is de website. Ze kunnen ook post sturen naar postbus 6011 in Tiel. Ja, en dan zien we wel hoeveel mensen we krijgen. En beginnen op 25 september, donderdagochtend, is de eerste bijeenkomst. Naast de zomerschool en bewegen met plezier worden in het jaar van de senioren een ruilkring, een vrijwilligersdag en een cultureel festival georganiseerd. Al deze activiteiten bieden senioren de gelegenheid om nieuwe dingen te leren en actief te blijven, anderen te ontmoeten en hun kennis en ervaring in te zetten voor zichzelf en anderen.